We hebben beeld van iemand die maar liefst 6 auto's achter elkaar in brand steekt. In de nacht van maandag 9 op dinsdag 10 oktober kwam de ene melding na de andere melding binnen bij de politie. En na onderzoek is gebleken dat het om één en dezelfde persoon gaat die verantwoordelijk is voor al die branden. En de reeks begon hier in de Engelenburgstraat. Naast de Engelenburgstraat komt er die avond een melding vanuit de nabijgelegen Zusterstraat. Daarna uit de Schravenzandelaan en als laatst volgt de Hulshorststraat. Tussen 11:05 en 11:30 die maandagavond gaan meerdere auto's in vlammen op. Er is beeld achterhaald waarop de verdachte te zien is op verschillende locaties. Hier loopt hij al zwalkend over de Paul Krugerlaan op weg naar de Engelenburgstraat waar de eerste brand wordt gesticht. Daarna is hij via de Steinlaan en de Uitenhagenstraat naar de Zusterstraat gelopen. Hier zijn 2 auto's ten prooi gevallen aan de vlammen. Vervolgens gaat de man via de Rozenburgstraat naar de Schravenzandelaan en slaat daar opnieuw toe. Hij vervolgt zijn route via de Uitenhagenstraat, dan de Steinlaan en de Dierentselaan om uiteindelijk in de Hulshorststraat uit te komen. Daar loopt de man naar een geparkeerde bestelbus. Op deze camera zijn de kleuren van zijn kleding vertekend door de nachtstand van de camera. Hij doet iets bij de motorkap en we zien iets flikkeren. Als hij doorloopt is een klein, beginnend brandje te zien bij de bus. En al snel staat de wagen in lichterlaaie. Het vuur slaat zelfs over naar de auto die ervoor geparkeerd staat. Ook die loopt flinke schade op. En verderop in de Hulshorststraat staat op datzelfde moment nog een voertuig in brand. De brandweer is die avond druk bezig met het blussen van de branden om erger te voorkomen. Meerdere auto's zijn flink beschadigd geraakt. We vragen iedereen die de man op zijn route heeft gezien of weten wie deze man is of waarom hij dit heeft gedaan, zich bij ons te melden. Het is relatief goed afgelopen door oplettende bewoners, maar dat had zeker anders kunnen zijn. Los daarvan zijn er natuurlijk veel gedupeerden. Kijk dus nog even goed naar de verdachte van deze brandstichtingen. Het gaat om een blanke man met kort opgeschoren haar. Hij draagt een grijs vest met daarop een zwarte bodywarmer met links op de borst een wit logo. Daaronder een grijze trainingsbroek met aan de zijkant van boven tot ongeveer kniehoogte een opvallende witte streep. En zwarte schoenen met witte zolen. Ook heeft hij een tasje om. Weet u wie dit is of waar de politie hem kan vinden? Of heeft u iets van de brandstichting in Den Haag gezien die maandagavond 9 oktober? Laat dan van u horen via 0800 6070 of bel Meld Misdaad Anoniem op 0800 7000.